Ja, de mensen leven hier gewoon eigenlijk allemaal samen als in de dierentuin. Ze worden hier eigenlijk zo gedumpt door hun familie en niemand komt hier nog op bezoek. Overal zitten er hier de vliegen op en ja, toch wel het ergste wat we hier al hebben gezien tot nu toe. We zijn in de leprakolonie van Devia Curci. 40 jaar geleden dropte de overheid hier 500 melaatsen. Dokters en medicijnen zijn er al lang niet meer. Vroeger was het een goede zaak dat die mensen samen zaten, zodat er minder besmetting was bij andere mensen, maar nu helemaal niet meer. Die mensen zijn allemaal genezen en de staat doet echt niks meer voor die mensen. So when I remove these fingers, you need not to give any anesthesia. I just sit here and cut this, remove this. Manikam is de enige die zich bekommert om deze mensen. Hij werkt voor Damiaan-actie en heeft ons uitgenodigd om te komen kijken. So this is only our Damiaan Foundation is supporting them through me, and I am sacrificing my life to them. So when I come first time, full of all the people have bandages, septic ulcer and the maggots. But after the self-care repetition, now this ulcer been healed. That's a problem. So lifelong they have to do that, like we brush our teeth. Manikam heeft de melaatsen geleerd hoe ze zichzelf kunnen verzorgen. Vandaag schieten er nog 98 over, maar hun situatie is uitzichtloos. No planning. Next generation, tomorrow, no nothing. This is the only place, the humans, and no future plan. De situatie in de leprakolonie is troosteloos. Niet alleen zijn deze mensen verstoten uit de maatschappij, ook mede door corruptie krijgen ze niet de medicatie die ze verdienen. Damiaan-actie bewijst dat het ook anders kan en bouwde enkele kilometers verderop een nieuw dorp waar mensen een eigen huisje hebben en een kans op een nieuw bestaan. Het contrast is groot en de ontvangst hartelijk. 75 mensen die uit de vorige kolonie zijn weggevlucht kwamen hier in hutjes wonen. Damiaan-actie bouwde nieuwe huisjes voor hen en gaf hen koeien en geiten. Ondertussen zijn ze met 250 en leven ze in kleine gezinnetjes samen. Daar was een winkeltje, daarlangs was een man die naaide van alles. Dus die mensen die hebben wel iets waarvoor ze kunnen leven. De kinderen gaan ook allemaal naar school hier. Ja, er is echt wel een druk leven aan de gang. Damiaan-actie betaalt ook de studies van de kinderen. Ze gaan allemaal naar de gewone school en geraken zo stilletjes onder de vloek van lepra uit. Als je dit ziet, dan zie je wel, het is de moeite waard wat we allemaal aan het doen zijn. Als je thuis in België zit, je denkt wel, oké, het zal er wel redelijk gedaan worden, maar je weet niet precies wat het verschil maakt. En dat heb ik nu vandaag echt wel duidelijk gemerkt, wat het verschil maakt.